You know who it is? Obey, the king. Ja, als ik maar net hier van huis hoorde, man. Mijn lijst, man. Zo. Inamal ka no kia besti asi mai bro. Inamal ka no kia besta nani asu. Inam de dank ik gedang dat ik as die bro. Maar eindelijk is hij die in wat wil move. Inamal ka no kia besti asi mai bro. Inamal ka no kia besta nani asu. Inam de dank ik gedang dat ik as die bro. Maar eindelijk is hij die in wat wil move. Oh, luister, ja. Ik zeg hi mami, bye mami. Om te danken, ik het zij het ook gevibe Danny. Nou, mensen jij maar ze sly mami. Die foto gegaan, maar ze blij Danny. Nieuwe boeken opgemaakt worden van wij mami. Zij bedankt van mij, ik kan niet die papi. En dat ze bij mij is, als ik kan die papi. Nee mami, ons los mag op die trappie. Om te danken, ik moest er dieper in die nummer gaan. Ik word bedankt met elke ding wat ik mij daar beplan. Elke boodschap op mijn phone, daar zit ze aan mijn kant. Ze zoekt mijn paswoord en al die eeuws dat ik hem ran. Ze wil een line wies, als ik weer vanaf gaan. Ze wil een time wies, voor al die goed wat ze beplan. Dat is een mind ding, dus ik kom ik eens as aan. Hoor van mij die man, ik sleep om mij met een gasgun. Ik kom alleen, zo ik vat door jullie team aan. Ik koop een brood, daar brengt ze me die beef in. Ja, het is haar best, die verdient zo kan zij die piet drink. Play op de knieën, want ze laat mij aan hun knees dunk. Zij invest me kent zien over ze peace van. Wist ik te wat ze gemaakt het, wacht ik ga naar beat drink. Wacht ik ga naar beat drink. Kleed je naar je, ja? Onze push, dat iets een meisje me kent zijn. Nou je weg was, dit dan. Ik ga dit heel lijn niet meer. Kijk die nummer zijn, ja? Helemaal gaan een keer. Was die goed raak naar? Asu en asu. Inamal ka no kia besti asi mai bro. Inamal ka no kia besta nani asu. Inam de dank ik gedang dat ik as die bro. Maar eindelijk is hij die in wat wil move. Inamal ka no kia besti asi mai bro. Inamal ka no kia besta nani asu. Inam de dank ik gedang dat ik as die bro. Maar eindelijk is hij die